update voor mijn innerlijke GPS. Terwijl de beste me wordt niet beschermd door het WWF. De jeugd klapt in OMG, lolle BTF. Vroeger had je beste maat, maar nu ben je BFF. Nu wij Netflix, vroeger VT4 en VTM. Nu wij Squid Games, vroeger had je de kleine zeeweermen. Vroeger had je een antivirus en nu wij je VPN. Dus een tal smartphones, vroeger waren GSM's. Met 3 letters kun je een complex idee bespreken. Wat ik page bij je toren van het termelijk TGV, BBB, BBC, TNT, CDC. Vroeger kwam het met de post, nu komt het met DDP. Vroeger hong je op hotel, nu hou je BNP. Vroeger had je gemeentekrediet, maar nu wij BNP. ING, KBC of misschien zie je wel mee met de laatste trends en investeer je in BTC. Vroeger had je plan, maar nu wij MP3's, nu wij Spotify. Vroeger had je maar juist de MTV, nu wij TNT. Vroeger zag je veel ecstasy, wouden ze alle hummer, maar nu willen ze al een SUV. Nu wij WhatsApp, vroeger juist de MSN. Nu smoren ze al luckies, vroeger liever LNM. Vroeger kocht je de gazette, nu surf je naar HLN. En het is zo lang geleden dat ze nog spraken van APN. LOL, het zijn alle abbreviaties, we korten alle zinnen, moderne communicatie. Het is goed en wel, zolang dat 10.000 referentie. Wanneer je iets samenvat, verlies je stek van de essentie. LOL, het zijn alle abbreviaties, we korten alle zinnen, moderne communicatie. Het is goed en wel, zolang dat 10.000 referentie. Wanneer je iets samenvat, verlies je stek van de essentie. Vooruit met de sossen, in het verleden SPA. Vroeger had je de Volksunie, maar nu had je de NVA. Vroeger keek je BCW, maar nu is het MMA. Vroeger ging ik weg naar de feesten van de KSA, nu is stand-up. Vroeger had je HTND, iedereen een plasmascherm, nu we HDTV. Vroeger was fuck de vlee, nu is het ACAB. Nu begint de zoektocht vaak met HTTP. Water is in essentie H2O. De die goed kunnen orders volgen zijn in het ASO. Een kleine onderneming is voor ons een KMO. En een nummer over afkorting zonder UFO is onafgewerkt. Waar is het uit van VHS? Vroeger schreven ze nog brief, nu typen ze een sms. Vroeger was de wereld anders, maar het wat dat zeker is. Wennen los en afgekort, hoe korter het wat ook is. LOL, het zijn alle abbreviaties, we korten alle zinnen, moderne communicatie. Het is goed en wel, zolang dat 10.000 referentie. Wanneer je iets samenvat, verlies je stek van de essentie. LOL, het zijn alle abbreviaties, we korten alle zinnen, moderne communicatie. Het is goed en wel, zolang dat 10.000 referentie. Wanneer je iets samenvat, verlies je stek van de essentie.